Welkom bij Kikker TV. Dit is de kikkerstelling van deze week. Veel kijkplezier. Wij vinden dat als je gevonden voorwerpen vindt, dat je dat naar de gemeente moet brengen in plaats van naar de politie. Wat vindt u daarvan? Nou, ik ben een tijdje geleden mijn portemonnee kwijtgeraakt. En het was op een avond. En toen wou ik het zeg maar aangifte gaan doen. Maar zijn ze alle twee niet bereikbaar. De politie was toen dicht. En de gemeente die was heeft geen kantooruren. Dus zit ik daar met mijn vragen. Dus ja, dat vond ik wel een probleem. Ik vind dat ze alle twee bereikbaar moeten zijn. Of de politie of bij de gemeente als je iets verloren hebt. Ja, ik vind dat prima. Ik vind iets dat je gevonden hebt en dat niet van jezelf is, dan moet je gewoon brengen waar het hoort. En waar brengt u het dan naartoe? Ik heb eigenlijk nog nooit iets gevonden, dus. Ik denk dat de meeste mensen het wel prettiger vinden om naar de gemeente te gaan. Maar aan de andere kant, hier wonen natuurlijk heel veel oudere mensen. En vroeger ging je naar het politiebureau als je iets gevonden had. Dus ik denk toch dat de meeste mensen wel geneigd zijn om naar het politiebureau te gaan. Maar het is gemakkelijker om even bij de gemeente aan te kloppen. Wij vinden dat gevonden voorwerpen terug moeten worden gebracht naar de gemeente. Wat vindt u daarvan? Ik vind dat wel een goede zet. In het verleden al zoiets meegemaakt. Ik ben een keer achter de auto. Ik reed in de auto achter een andere auto. En die verloren allemaal koffers uit de auto. Ik was hier van, wat gebeurt er nu? Dus ik ben gestopt. Maar die auto was al doorgereden. Dus ik heb die koffers gepakt. Ik was hier van, wat moet ik er nou mee doen? Ja, ik wist het niet. Dus als eerst ben ik naar huis gegaan. En toen zo thuis gaan zitten van, wat nu? Ik zei, ik vind niets, dus waar moet ik mee naartoe? Dus ik heb naar de politie gebracht. Maar de politie had ook zoiets van, ja, oké, breng maar bij ons. We houden het hier. En ze zeiden ook van, goh, je mag het ook thuis houden. En we maken er een melding van. Dus ik heb het al allemaal daar gelaten. Maar ik denk dat de plaats van de gemeentehuis, dat het misschien nog beter is. Als het algemeen bekend is natuurlijk. Hè. Ik vind het een goed idee, alleen ik zou ze zelf naar het politiebureau brengen. Oké, en waarom? Omdat zover ik weet, gevonden voorwerpen bij de politie terechtkomen. Mensen als ze iets kwijt zijn, dan gaan ze daar een verlies aangeven of diefstal. Dan wordt een proces verbaal gemaakt. De gemeente is volgens mij niet de goede instelling daarvoor. Wat vind jij ervan? Goed. En waarom? Nou, de gemeente kan er wel meer mee. En waarom dan? Ze moeten het eigenlijk ook gewoon terugvinden. Waarom kunnen ze er dan meer mee? Ja, omdat de politie... de meesten denken als de politie aan je deur staat, maar als de gemeente aan je deur staat, dan geeft dat eigenlijk niet. Dit was Kikker TV. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Doei!